Goedenavond, beste kijkers. We zijn hier live vanuit de studio met onze Prins Dick, adjudant Peter en onze steun en toeverlaat natuurlijk, onze voorzitter Jan van Rooyen. En vanavond ons eerste of eigenlijk ons tweede keijersjournaal, maar nu vanuit Wijk bij Duurstede. Ja, want Wilco heeft het eerste keijersjournaal natuurlijk gemaakt. En we hebben Wesley Staks, zoals je hem al geïntroduceerd hebt. En voor mij had je de Jan Poorter van gemaakt of zo, Wilco, hè? Oké, leuk. Dan gaan we dan even kijken wat Prins Dick, heb je daar ook al een naam voor of niet, Wilco? Nee. Nog niet. Dan gaan we naar Prins Dick toe. Dan geef ik de microfoon aan Dick. Dan gaan we eens vragen wat Dick van het aankomende weekend vindt. En of dat we vanavond al wat gedaan hebben. Dick, ik geef hem door. Oh, je gaat me niet reporten. Nee, ik moet alles zelf doen. Zo. Ja, doet zo. Goed, maar ik ben het wel een beetje gegeven. Ja, kan jij, hè? Ja, wat leuk doen jullie dat, meneer Staks. Nee, we hebben er al één avond op zitten. De vloer ligt erin in de leutbunker. En we gaan ons opmaken voor het grote weekend, hè. Op 2 dagen vol aan de bouw. 3, woensdag, donderdag, vrijdag. En dan begint het voor ons. Kaartverkoop, jongens. Tada! Tada! Online. Uitverkocht, hè. Hoeveel zijn we nog voor de zaterdag? Morgen. We gaan morgen ogen tellen bij de VVV, Dick. Maar het zijn er niet veel, hè? Hooguit 20. Oké, en de maandag? Ja, nog iets meer, maar dat gaat ook heel hard. Dus wil je nog komen naar het grote weekend? Zondag is natuurlijk het Noppersbal, maar voor zaterdag heb je kaarten nodig en voor de maandag. Ja. Houd het in de gaten, even Facebookpagina. Ik heb er verschrikkelijk veel zin in. En ik hoef geen bijnaam, gewoon Prins Dick den Eerste. Den Eerste. Hoe is het met jou, Peter? Adjudant. Met mij gaat het goed, hè? Ja? De start is begonnen, dat is mijn deel, de bouw. En natuurlijk jouw steun als adjudant. Dus de rollen hebben we weer vast en de vloer ligt erin. Top. Dus we gaan klaar. We zijn er klaar voor. Nou, geweldig. Jan, onze rijder. Daar is hij weer. Ja, we zijn online. We zijn deze keer niet in de studio, dus in Langbroek. Wilco, niet bij jou deze keer. Ik denk dat jij straks nog wel even een shotje gaat maken van wat we gedaan hebben vanavond. En dan, we zeggen nu vanavond, ik denk dat morgenochtend wordt voor dat uitgezonden wordt. Want anders heb je vannacht wel de hele nacht werk, Wilco. Maar oké, morgenochtend wordt uitgezonden. Morgen zijn we weer terug, hè? Ja, nog één. Oh, nog één. Ja. Onze weerman komt ook nog. Ja, onze weerman die komt ook nog. Alleen die wou niet gelijk meelopen. Maar ik weet zeker dat Wilco hem straks nog eventjes op de video zet. Ik denk dat we nu overgaan naar William Paulusma. Op locatie. Ja, en hopen we dat het een klein beetje regent. Nu dan, hè? Oké, tot straks. Tot morgen, mensen. Tot morgen. Tot morgen. Peter, zeg jij nog tot morgen. En Dick, tot morgen. Tot morgen. We hadden beloofd William Paulusma. We zitten hier. William, kan je ons iets vertellen over het weer van vanavond, vandaag, morgen? Het was heel koud. Koud? Ja, winderig. Heel winderig. Jij was heel veel regen. Jij was winderig? Nee, het was buiten winderig. Oh, okay. Ik heb buiten natuurlijk regel ik altijd alles. Als jullie binnen staan in de warmte, dan ben ik altijd buiten bezig. Ja. En het was voornamelijk koud. Kan je ook wel even zien aan de blosjes op mijn wang, denk ik. Ik ben er niet helemaal bij. Ja. En, moment. Komt dit op Facebook? Ja, mooi zo. Dat heb jij niet. Nee. En voor de rest kan ik weinig zeggen over het weer, maar we moeten vandaag de dag bekijken. Morgenavond om deze tijd zou ik heel graag het weer van gisteren besproken hebben. Ja, dan, dat is misschien beter. Dat is misschien beter, Heb je nog een afscheidsgroet? Ja, die andere Paulus Ma, maar dat vond ik heel beetje irritant. Heb jij nog een leuke? Oetman, dat bedoel ik. Ja, dat vond ik leuk. Heb jij nog een leuke? Klein beetje inspiratie opdoen misschien? Dat is die andere fles hoor, maar oké. Okay. Oh. Ik heb het tegen. Oké, ik heb het tegen. Nou, ja, Allah!